Dit is de nieuwe Veentunnel. Die verbindt Hooglanderveen met Vathorst. Die is zaterdag geopend. Mooie mozaïeken. Dan komen we hieruit in Vathorst. Zo is de volgende tunnel in Vathorst. Op Kalveenseweg. Daarna gaan we naar de Reiniertunnel. Hier is de Reiniertunnel. Allemaal fiets graffiti. Onder andere lichtfietser. Dus de lichtfietser. Schapen. En nu fietsen we naar richting Nieuwland en dan de polder in. Hier rechtsaf en dan naar Zevenhuizen. Skyline van Vathorst. Kijken of het windgeruis minder is als ik de Bluetooth headset gebruik. Veel modder op de weg, het fietspad. Hier is een doorwaadbare plaats. Even kijken hoe doorwaadbaar het is. Het is vast heel glad. Maar dat ziet er heel modderig uit. Dan gaan we hier maar links. Richting het Eemmeer. Dan fietsen we nu de zeedijk op met Bunschoten.
Langs het Eemmeer. Hier is de Arkham-Heenpolder. Rechts het fietspad terug richting Vathorst. Race op de Gast. Nu naderen we het gemaal van Arkham heen. Nijkerk. Even een foto maken. Hier was ooit Slot Hulkenstein. Slot Hulkenstein was hier.